Welkom allemaal bij deze eerste Spoorwegen TV live. Mijn naam is Thomas Merkes, producent van Vertical Video en dus ook van Spoorwegen TV. En we hebben vanavond een heel leuk avondvullend programma voor jullie. Voor de oplettende kijker, ik sta in een treinstel. Weet jij welk nummertje die heeft? Zet het in de reacties en dan win je waarschijnlijk niks. Misschien noem ik je naam of zo. We gaan er een leuke avond van maken. Nou, waarom doen we dit? Helaas ging ons evenement Spoorwegen TV live niet door. Vanwege te weinig aanmeldingen, helaas, dan moeten we het schrappen. Een van de weinige evenementen die trouwens is afgelast zonder de corona. Over corona gesproken, ja, veel mensen die zitten thuis deze dagen en vervelen zich helemaal te pletter. Dus wij dachten, we gaan er iets aan doen. We gaan een leuke avond organiseren voor alle treinliefhebbers. We gaan leuke dingen laten zien, afleveringen bekijken. We gaan nooit eerder vertoond beeldmateriaal laten zien. En we gaan het even over wat dingen hebben. Bijvoorbeeld nieuwe dingen die wij gaan maken. Er zullen in de komende periode nog verschillende nieuwe Spoorwegen TV afleveringen komen. En we zijn ook met hetzelfde team met iets anders bezig. Een programma in dezelfde stijl als Spoorwegen TV, maar dan gaat het iets breder, gaat het over materieel, vrachtwagens, bussen, brandweerwagens. Dus abonneer je daar ook op. We gaan even kijken naar een voorstukje. Van de makers van het succesvolle Spoorwegen TV is er binnenkort Wagenpark TV. In Wagenpark TV zie je de laatste innovaties. We kijken en rijden mee met speciale transporten en bijzondere voertuigen. Wagenpark TV is constant onderweg om trucks, trailers, bussen, beroepen en technieken in beeld te brengen. Wagenpark TV bezoekt de wagenparken van Nederland. Abonneer je nu alvast op ons kanaal. En volg ons op YouTube, Facebook en Instagram, zodat je niks mist. Wagenpark TV is er vanaf dit voorjaar wekelijks met nieuwe afleveringen. Nou, lijkt jou dat ook net zo'n leuk programma als ons dat lijkt? Abonneer je ook even op dat kanaal. Niet nu, want dan zouden we je kwijtraken. Blijf eventjes nog hier en doe dat morgen. Nou, wat gaan we doen? Zoals ik al zei, we hebben een avondvullend programma. We gaan een heleboel leuke video's bekijken. Nog niet eerder vertoond materiaal. Maar wat ook uniek is, we zijn live. Dus we hebben de mogelijkheid dat jullie vragen kunnen stellen aan ons. En die gaan wij beantwoorden. Er zitten hier verschillende mensen die houden de vragen allemaal bij. En we gaan kijken of we die vragen allemaal kunnen beantwoorden. En ook zullen we jullie op een gegeven moment vragen stellen. Want ook wij willen wat van jullie weten. We gaan dus ook verschillende afleveringen bekijken. Niet eerder vertoond materiaal, zoals ik al zei. En een onderdeel daarvan is, wat we ook wel eens als vraag krijgen, van kunnen we een stukje achter de schermen kijken? Nou, we hebben geen hele making-of, maar we hebben wel wat achter de schermen materiaal. Nou, een leuk stukje achter te kijken, een korte blik achter te kijken. Wat we ook we zijn dus live, zoals ik al zei, dan krijg je dus ook dit soort dingen. En iemand was heel scherp, die zei, maar bij jullie is het daglicht. Dat klopt, dat is omdat we eigenlijk in de studio staan. En dat is omdat wij dus gewoon een videoproductiebedrijf zijn, Vertical Video zoals ik al zei. En wij produceren deze afleveringen en hebben daardoor dus ook een heleboel middelen tot onze beschikking. Van camera's tot aan montagesets, we hebben cameramensen, editors. Om een paar vragen te beantwoorden die al gingen over het maken van de afleveringen. De onderwerpen krijgen wij op 3 manieren. Of wij bedenken zelf, wij zien iets in het nieuws en wij denken van hé, dat is een interessant verhaal, daar willen wij iets mee doen. Wat ook zo is dat wij jullie reacties in YouTube-video's, op Facebook, op Insta vaak zien en dan denken
van, hey, dat zijn misschien ook wel leuke onderwerpen, dus waar jullie mee komen. En de derde is dat bedrijven soms zelf zeggen van, hey, wij hebben iets interessants binnenkort, er zit iets aan te komen, wij willen een bepaald beroep laten zien, willen jullie daar iets mee doen? Dus dat zijn de manieren zoals wij aan onze onderwerpen komen. De redactie die gaat vervolgens de afleveringen uitwerken. Van, kunnen wij er daadwerkelijk iets mee? En zo ja, wat? Gaan we interviews doen? Gaan wij alleen een voice-over iets laten vertellen? En zo gaan we een heel plan maken. Daarbij hebben we dus ook nog de opnames. Die opnames variëren. De vuistregel voor ons is 1 draaidag per aflevering. En dat is gewoon een volledige dag, van 's ochtends 9 tot 's avonds 5, wat dan ook. Een volledige draaidag. Dan gaan we, of er gaat 1 cameraman mee, zoals bijvoorbeeld met de aflevering over de Mat 64, waarbij gewoon 1 cameraman meeging. Soms hebben we meerdere cameramensen, dan gaat er 1 mee aan boord van de trein en dan staan er verschillende langs het spoor om de trein op te pakken. En soms, zoals in het geval van de aflevering van de Alp Express, zijn we echt met een heel team. Mensen gaan mee op de trein, er gaan mensen naar Oostenrijk, we hebben mensen met drones die het een en ander vastleggen. En daarna is ook de vuistregel dat wij 1 volle dag besteden aan de montage. Dan hebben wij nog een voice-over. Ad Mulders, die spreekt de teksten in. Die doet het al 400 jaar, heb ik me laten vertellen. Dus die voice-overs komen dan ook mooi in de aflevering. Nou, we gaan dus ook naar een aflevering kijken zo meteen. Waar ik eerst nog even wil zeggen, stel je vragen dus nog in de chat hiernaast. Als je ook vragen hebt over afleveringen, dingen die je nu ziet, stel ze. We gaan kijken of we ze kunnen behandelen. We gaan nou eerst kijken naar een aflevering, wat een van de best bekeken afleveringen was in het eerste seizoen, namelijk die over de flirt. NS heeft constant trajecten lopen om nieuwe treinen te bestellen. Zo liepen er al een tijdje trajecten om nieuwe sprinters te bestellen die vanaf 2018 in dienst zullen komen. Zo ook intercities die vanaf 2022 zullen gaan rijden. In 2014 stond NS voor een uitdaging. Oude stoptreinen waren helemaal op en moesten zo snel mogelijk uit dienst. Maar de OV-studentenkaart die zou verdwijnen, zou toch blijven. Sterker nog, deze zal worden uitgebreid met mbo-studenten jonger dan 16 jaar. Dit zorgde voor een onvoorzien gat in beschikbaar materieel in 2016. NS heeft direct de mogelijkheden onderzocht om de oude treinen toch langer in dienst te houden of locomotieven met buitenlandse rijtuigen te laten rijden. Tijdens de aanbestedingen voor de nieuwe Sprinter heeft treinbouwer Stadler meegedongen met de Flirt, maar was afgevallen omdat deze niet aan de gewenste eisen voldeden. Echter, dit was wel de enige trein die met enkele aanpassingen in het concept op korte termijn geleverd konden worden. Met de aanschaf van deze Sprinters hebben we gezorgd dat we een trein kopen die ten eerste al meer dan 1000 keer verkocht is door Stadler. Dus een redelijk bewezen concept. Rijdt van Scandinavië tot in Noord-Afrika in de woestijnen. Dus zowel in plus 40 als min 30 heeft deze trein zich bewezen. Ook onder de rijtuigen zit geen apparatuur, dus daar kan ook geen extra sneeuw aankomen wat mogelijk technische defecten kan veroorzaken. Met het bewezen track record wat zij hebben wij de zekerheid dat we die treinen dus ook daadwerkelijk op tijd in Nederland hebben en op tijd in kunnen zetten om te zorgen dat mensen niet hoeven te staan wachten. FLIRT staat voor Fast, Light, Innovative Regional Train. Ik weet dat er treinen besteld zijn door Arriva voor Limburg, dat er treinen besteld zijn door Abellio voor het traject Alphen-Gouda en dat ook Noord-Rijn-Westfalen de grens over Nederland inrijdt met FLIRTs. De FLIRTs die wij voor NS Reizigers besteld hebben, dat zijn 58 treinstellen. Die bestaan uit 3 of 4 bakken of rijtuigen. De FLIRT zal in eerste instantie ingezet worden in Zuid- en Zuidoost-Nederland. Brabant van Dordrecht tot Den Bosch en dan het oosten naar boven, naar het noorden toe, tot aan Ede-Wageningen. Nou, de FLIRT die voldoet aan de eisen van deze tijd. Daar zit wifi in. Dus in deze digitale tijd is dat iets wat je bijna niet meer wil ontberen. Daarnaast is zowel in de eerste als in de tweede klas zitten stopcontacten en USB-oplaadpunten om al je apparatuur die iedereen tegenwoordig meedraagt te kunnen opladen. De treinen zijn verlaagd gebouwd, dus de apparatuur zit allemaal op het dak. Onder andere om te zorgen dat je gelijksvloerse instap hebt, om te zorgen dat zoveel mogelijk mensen met zo min mogelijk problemen in de trein kunnen komen.
De Flirt die is ontworpen om het maximaal aan comfort en aan sociale veiligheid te bieden aan de reiziger. Onder andere door de grote open transparante ruimtes. Je kunt dus door de hele trein kijken, wat een gevoel van veiligheid geeft. Aan de andere kant zit er een heel ruim toilet in, zodat ook mensen met een rolstoel daar prima terecht kunnen. In het toilet zit tevens een plank om je baby te kunnen verschonen. NS heeft een beleid om kunst toe te passen in de trein. Dat doen we al meer dan 40 jaar. Dus ook alle bestaande materieelsoorten hebben op de een of andere manier kunst in het interieur verweven. Bij deze trein is gekozen om op basis van de werken van Piet Mondriaan, onder andere in het glas en op de bekleding van de toiletten, motieven aan te brengen die van zijn kunst zijn afgeleid. Geeft een mooi fris en modern uiterlijk aan de trein. De Flirt heeft tot op heden redelijk wat testkilometers gemaakt. Er zijn ook machinisten in Polen geweest waar de trein wordt geassembleerd om de trein te testen. We krijgen alleen maar terug dat de trein eenvoudig te bedienen is en makkelijk mee te nemen, zoals dat heet. Het is een overzichtelijk en makkelijk interieur met daarachter ook nog een vluchtweg, dat mocht er onverhoopt iets fout gaan, dat het een veilige werkplek is. En vooralsnog hebben we daar alleen maar positieve berichten over. Om met een nieuw treintype in Nederland te mogen rijden, zoals deze Flirt, is een heel toelatingstraject noodzakelijk. En daarnaast is er een traject om te zorgen dat we ze ook succesvol en zonder problemen in de dienst brengen. Voor het toelatingstraject is het van belang dat de fabrikant allerlei testritten in Nederland uitvoert, om ook te testen of zijn trein in de Nederlandse omstandigheden functioneert zoals we dat hebben willen. Dus dat hij netjes wordt gedetecteerd, dat hij goed overweg kan met de spanning die in Nederland op de bovenleiding staat, dat hij goed bij de perrons terecht kan. Dat zijn testen die door de fabrikant gedaan worden ten behoeve van toelating en dat levert een dossier op wat wordt ingediend om uiteindelijk toegelaten te worden in Nederland. Daarnaast heeft NS een uitgebreid programma om te zorgen dat de trein, als die in dienst gaat, ook zonder problemen in dienst te stellen. We hebben een programma waarin we endurance ritten doen, zoals dat heet, waarbij zoveel mogelijk kilometers gemaakt worden om mogelijke defecten vroegtijdig op te kunnen sporen, zodat we die kunnen oplossen voordat die treinen in dienst gaan. En daarnaast een programma waarbij we het hele systeem testen. Dus waarbij we de testen doen alsof we voor het echt rijden, maar dan zonder passagiers. Dus testen of die het goed doet als je hem halteert aan het spoor, of hij snel genoeg optrekt, of de deuren het goed doen, of de toilet goed werkt, of het onderhoud goed is ingeregeld, of de toilet goed is te servicen, dus te onderhouden. En op die manier te zorgen dat als die trein uiteindelijk de dienst ingaat, dat de reizigers daar niks van merken, behalve in de positieve zin. Tot op heden ben ik erg tevreden. Er wordt een zware druk gelegd op de organisatie, omdat we dus inderdaad versneld deze treinen aanschaffen. Dus de opleiding die moet veel sneller gedaan worden. De productie moet veel sneller gedaan worden door Stadler. De toelating die moet netjes verlopen. De machinisten moeten opgeleid worden. En daarnaast moeten we ook nog onze gewone treinen laten rijden. Inmiddels is de trein volop in gebruik en blijkt een groot succes. Volgende week in Spoorwegen een nieuwe oude trein voor het Spoorwegmuseum. Hoe gaat dat in zijn werk? Nou, inmiddels stromen de vragen bij ons binnen. We proberen ze allemaal bij te houden. We gaan er een aantal alvast beantwoorden. Bijvoorbeeld de vraag, wat is het beste station om te spotten? Geen idee, wij zijn geen treinspotters. Wij filmen de treinen wel voor deze serie. En wij kijken per aflevering en per verhaal wat we willen vertellen, eigenlijk waar wij dat gaan filmen. Maar om toch een antwoord te proberen te geven, zou ik zeggen het station van Utrecht of van Amersfoort. Want dat zijn gewoon hele drukke stations. En vooral dat van Amersfoort is een interessant station. Want er zit een heel sporengebied omheen, stationsgebied omheen. Van gebouwen waar vroeger bijvoorbeeld onderhoud werd gepleegd aan treinen. Daarbij is er heel veel museaal materiaal te vinden. Verschillende treinstichtingen plegen daar hun onderhoud. Dus ik zou zeggen, ga daar naartoe. Er rijden ook nog internationale treinen doorheen iedere dag. Of ja, nu misschien iets minder. Maar ja, ik zou dan daarvoor kiezen. Volgende vraag is, hoe financieren jullie de afleveringen? Dat is een bijzondere. Wij financieren de afleveringen op 2 manieren. Enerzijds, want ja, het is een duur programma om te maken.
Als we kijken, we zijn gewoon een videoproductiebedrijf, er zit dus behoorlijk wat apparatuur bij. Er worden behoorlijk wat mensen op ingezet, dus ja, het moet betaald worden. We proberen dat op verschillende manieren te doen. Onder andere door onze webshop. We proberen leuke dingen te verkopen, leuke dingen te bedenken die we voor jullie kunnen maken. Dus mochten jullie nog tips hebben, zou ik zeker zeggen van zet het in de reacties. Misschien kunnen we nog wat leuks van maken. We hebben bijvoorbeeld de petjes. Er komen binnenkort weer nieuwe kalenders. En die kalenders zijn dan niet voor 1 jaar, maar gewoon verjaardagskalenders waar je gewoon een naam van iemand in kan zetten. Op die manier proberen wij wat te verdienen om de kosten terug te halen. Daarbij doen we het deels via YouTube-inkomsten. Maar het belangrijkste is nog wel dat als er soms bedrijven zijn die een aflevering willen, die betalen dan voor die aflevering. En dat is soms dus ook te herkennen aan dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door. Daar zijn we heel dankbaar voor, want daardoor kunnen wij dit soort verhalen vertellen. Anders kan het simpelweg niet. Dat was dat. Dan hebben we de volgende vraag en dat is of wij de trein uit de Efteling gaan behandelen. Lijkt ons heel erg leuk. Werk jij bij de Efteling? Of ken je iemand die bij de Efteling werkt die ook denkt van hey, dat is een leuk item, daar kunnen we iets mee. Lijkt ons heel erg leuk om daar ook een mooie aflevering over te maken. En ik denk ook dat er veel over te vertellen is, want ik heb me laten vertellen dat die echt op stoom rijdt. Ik weet niet helemaal of dat waar is, daar zouden we achter kunnen komen in een aflevering. En anders laat het weten in de comments als jij het antwoord weet. En dat is de volgende vraag. Gaan jullie iets doen met internationale treinen? Ja, lijkt ons ook heel erg leuk. We hebben het Alpen Express natuurlijk al gehad. Ook gisteren nog in de aflevering over rangeren. Ik hoop dat jullie die allemaal gezien hebben. Ook een hele leuke aflevering om te maken was dat. Wat wij in de planning hebben staan is een aflevering over de Intercity Berlijn. Hoewel de opnames op dit moment daarvan ook deels uitgesteld zijn. Daarbij hebben we nog verschillende andere ideeën, want er gaan natuurlijk weer volop nachttreinen komen. Het reizen per trein is natuurlijk een hot issue nu vanwege de klimaatcrisis. Hoewel ook daar weten we op dit moment niet hoe het gaat lopen, omdat we op dit moment met z'n allen wel andere dingen aan ons hoofd hebben. Dus ja, internationale treinen lijkt ons heel interessant. Ik weet nog niet wat we daar verder op dit moment mee kunnen doen, want ook wij zijn dus afhankelijk van verschillende ontwikkelingen. Wat ik wel kan vertellen is, er zijn weer afleveringen in de maak en er zijn ook verschillende al gefilmd. Die zitten nu in de montage. Daar gaat binnenkort weer nieuwe afleveringen van komen. Eentje bijvoorbeeld gaat over de treinen in de Rotterdamse haven. Dus voor de liefhebbers die iets meer met goederen hebben of dat soort dingen. Hou het YouTube-kanaal en de Facebookpagina in de gaten, want daar gaan we binnenkort hele leuke dingen over laten zien. Wat we vandaag ook gaan doen is... we gaan het even hebben over de Benelux hondenkop. We gaan straks ook over de andere Benelux treinen hebben. Want dat zijn 2 hele interessante onderwerpen waar we ook veel vragen over krijgen. Binnenkort ook bij ons meer over de Benelux hondenkop. Dus blijf ons in de gaten houden. We gaan heel veel leuke dingen doen. Maar nu eerst gaan we even kijken naar het ruwe beeldmateriaal. Dus ongesneden, zonder voice-over, zonder muziek. Gewoon het originele geluid van het transport van de Benelux hondenkop vanuit Leuven.
Nou, de vragen die komen volop binnen. Heel erg leuk dat jullie meekijken en die vragen stellen. Daar kunnen we wat mee. Daar halen wij ook weer nieuwe ideeën uit. Bijvoorbeeld een van de vragers, en die hebben we verschillende keren terug zien komen, is: komt er een aflevering over de SNG of de ICNG? Dus de Sprinter nieuwe generatie of Intercity nieuwe generatie. Lijkt ons ook heel erg leuk, net zoals we het dus over de Flirt gedaan hebben. Voor dit soort dingen hebben we wel medewerking nodig van de NS. Dus ook daar een oproepje van: zouden jullie daar iets mee willen? Werkt er iemand voor jullie bij NS die hier iets mee kan? Wij zijn altijd op zoek naar samenwerkingen. Dus het lijkt ons heel erg leuk om weer eens met de NS samen te werken voor zo'n aflevering. Dan de volgende is: hoe ben je op het idee gekomen om spoorwegen te produceren? Dat is misschien een lang verhaal. Ik ga het proberen kort te houden. Wij zijn een videoproductiebedrijf en wij wilden webseries gaan maken. Dus series die niet voor televisie zijn, lineair, hoewel we daar ook wel eens aan meewerken. Maar gewoon online, leuke, korte filmpjes waar we leuke verhalen kunnen vertellen. Want dat is eigenlijk wat ons werk is. Het vertellen van verhalen op een zo mooi mogelijke manier. Wij wilden een webserie gaan maken. Toen zijn we gaan kijken van, nou, wat zijn leuke onderwerpen om iets mee te doen, maar wat niet al helemaal uitgekoud is. Wat niet al overal verteld is. Daar hebben wij 15 formats voor geschreven. En uiteindelijk zijn we gaan kijken in ons netwerk, mensen die we kennen, mensen die eventueel mee kunnen werken, van hey, welke serie kunnen wij op korte termijn oppakken voor een proefserie. Dus een aantal proefafleveringen en dat is het dan. Zodat wij iets gemaakt hebben wat wij ook weer aan nieuwe klanten kunnen laten zien. Nou, toen kwamen we dus op een gegeven moment, een van de ideeën was iets over treinen te maken, iets over spoorwegen. Dus wij hebben het ook genoemd als werktitel Spoorwegen TV. Niet een heel erg creatieve naam, maar goed, wij noemen het Spoorwegen TV, het is toch maar een tijdelijk iets. We hebben 4 afleveringen gemaakt. Dat waren dus de eerste 4 afleveringen van deze serie. Die kwamen op internet te staan en toen bleek er toch wel heel veel vragen naar te zijn. We kregen heel veel reacties van mensen. Mensen keken er graag naar, heel veel views. Dus wij dachten van, hey, dit is leuk. Dit gaan we doen. Daarbij is het natuurlijk ook van ons een soort van hobby. Transport in het algemeen. Dus wij kunnen ook de verhalen die wij zelf interessant en leuk vinden, die kunnen wij hier ook in kwijt. Zo zijn we dus de serie Spoorwegen gaan maken. Dus na die 4 afleveringen hebben wij bepaald van, hey, wij gaan hiermee door. Toen hebben we dus het eerste hele seizoen afgemaakt. En zolang er kijkers zijn en zolang het te betalen is, blijven we deze serie maken. Dus ja, mocht op een gegeven moment geen inkomsten meer zijn uit de webshop bijvoorbeeld, ja, dan moet het helaas ophouden. Dus zo zijn we op het idee gekomen om Spoorwegen te maken. Hebben we ook een vraag voor jullie. Want toen wij begonnen met de serie dachten wij van treinen, dan gaan we het ook hebben over stoomtreinen. Stoomtreinen, die machtige, dampende machines die voorbij komen stuiteren. Prachtig om te zien. Maar ons valt op, we zijn bij de Veluwse Stoomtreinmaatschappij geweest, wij zijn bij de Zuid-Limburgse Stoomtreinmaatschappij geweest, we zijn met de Stoomstichting Nederland bij Dort in Stoom geweest. Prachtige afleveringen om te maken en voor ons ook om te kijken. En toch vallen daar de kijkcijfers heel erg van tegen. Alsof er niemand eigenlijk echt zit te wachten op afleveringen van stoomtreinen. Kunnen jullie ons dit uitleggen? Want wij komen er niet uit. Waarom kijken de mensen liever naar de andere verhalen dan naar stoomtreinen? Of zitten wij daar helemaal naast? Dat is een vraag voor jullie en die willen we graag van jullie horen. Want we gaan ondertussen naar een volgende aflevering kijken. En die gaat over de stoomtreindagen. Maar het ding van de stoomtreindagen bij de Zuid-Limburgse Stoomtreinmaatschappij is, dat werd sinds 1996 georganiseerd. Wij zijn daar in 2017 geweest om te komen filmen. En dat is ook meteen de laatste keer geweest dat het is georganiseerd. Dus ik hoop niet dat dat door ons komt. Maar wij hebben in ieder geval daar de volgende aflevering van gemaakt. Al sinds 1996 worden er op de Miljoenenlijn stoomtreindagen georganiseerd. Ieder tweede weekend van juli zijn nostalgische treinen te zien van verschillende stichtingen. En dat allemaal tussen de heuvels van Zuid-Limburg. Wij zijn vandaag in Simpelveld met onze jaarlijkse stoomtreindagen. En het is echt een evenement voor jong en oud en voor liefhebbers en voor gezinnen. Wat hier te beleven is dat we gewoon meerdere locomotieven hebben rijden, ook gaslocomotieven. We hebben dit weekend 5 stoomloks onder stoom en 2 dieselloks.
hoogtepunt in het programma dit jaar is toch de LTM 26 van Horen Medeblik. Dat is eigenlijk van oorsprong een Limburgse locomotief. Die heeft hier vroeger gereden van Maastricht naar Vaals. En die is nu na jaren weer terug op Limburgse bodem. Vrijwilligers van de Zuid-Limburgse stoomtreinmaatschappij doen er alles aan om op deze lijn, een van de grootste toeristische trekpleisters van de regio, een uitgebreide dienstregeling te rijden met museumtreinen. Naast het rijden worden stations, sporen, wagons en locomotieven zelfstandig hersteld en onderhouden. Tevens staat er een DE2 in de loods om in de toekomst opgeknapt te worden. De laatste tijd, voordat de NS de spoorlijn sloot, was dit treintype veelvuldig op de lijn te zien tussen Maastricht en Kerkrade via Simpelveld. Daarvoor reed jarenlang de railbus, die ook bij de ZLSM al jaren te bewonderen is. Dit is de kers op de taart. We werken het hele jaar in een normale dienstregeling en dan rijden we gewoon onze diensten, et cetera. Dat is natuurlijk ook hartstikke leuk, maar nu komen allerlei andere clubs en die laten hun mooiste loks zien. En iedereen heeft goede zin. We zijn heel intensief bezig met z'n allen. Gisteren hebben we ook een hele drukke dag gehad. En dat is gewoon hartstikke leuk om te doen. Ik hou van oude techniek, dat is één. Van handelbare techniek, waar je mee bezig kunt zijn. Ik vind het ook heel belangrijk dat dat voor het nageslacht wordt bewaard. En dat het in een goede staat over het spoor kan brengen. Dat vind ik heel erg belangrijk. En daarnaast is het natuurlijk gewoon puur een hele leuke hobby. Dus het is ook voor mezelf hartstikke leuk om te doen. Dus dat is goed zo. Nou, ik heb altijd langs de lijn gewoond. En toen ik las van we willen hier een stoomtrein laten lopen, ik denk dat moet je je voor opgeven. Het is een heel leuk gebeuren. En inmiddels doe ik dat al 22 jaar hier. Ik ben dus hoofdconducteur. De hoofdconducteur die is verantwoording voor de reizigers sowieso. Ook de handelingen wat de conducteurs verrichten. Daarbij doe ik het mooiste beremmingen controleren. Kijken of de volbalken goed vastzitten. Toiletten voorzien van water, noem maar op. Zorgen dat de gasten een redelijk goede trein aantreffen. Goedemiddag. Hallo. Plaatsbewijs alstublieft. Dank u. Alsjeblieft. Er zit niemand. Eenmaal aangekomen in Schin op Geul werd de locomotief afgekoppeld. Naar de andere kant gereden om zo de trein weer terug te trekken naar Simpelveld. Op het hoofdstation van Simpelveld is het tijdens deze dagen toch altijd het drukst met toeristen en liefhebbers. Want hier is toch het meeste te zien.
is goed. En dit is een evenement voor het eerst georganiseerd door vrijwilligers en voor andere mensen. En ja, we hebben hartstikke ons best gedaan om ook dit jaar weer een leuke aanbod te doen. En we gaan zeker ons best doen om volgend jaar weer net zo'n mooi aanbod voor de mensen te bieden. Voor een leuk programma te maken. Bedanken de Zuid-Limburgse Stoomtreinmaatschappij voor haar gastvrijheid. En dank u voor het kijken naar Spoorwegen. Want dit was voorlopig de laatste aflevering. Er zullen leuke extra's volgen op onze Facebookpagina en op spoorwegentv.nl. En voor de stoomliefhebbers, hierna zijn we dus nog bij de Stoomstichting Nederland geweest in Dordrecht. Of ze komen uit Rotterdam, we hebben dit in Dordrecht bij Dort in Stoom gedraaid. Want dan konden we echt die treinen rijdend filmen. En afgelopen jaar zijn we bij de Veluwse Stoomtreinmaatschappij geweest, waarbij we terug naar toen het hele weekend hebben mogen vastleggen. En verder over stoom. Iemand gaf daar een hele slimme reactie op. En wij hebben ook het vermoeden dat het daar wel deels aan ligt. Bij museumlijnen mag je vaak komen kijken. Er worden evenementen georganiseerd, mag je komen kijken. En bij spoorbedrijven is dat niet zo. Die hebben liever zoiets van, laten we ons eigen ding maar doen. Werken op het spoor is ook gevaarlijk. Vandaar dat ook altijd aan spotters wordt gevraagd van, let op je veiligheid, kom niet op verboden plekken. En bij spoorbedrijven is dat ook zo. Nu is het wel zo dat wij vaak, voor ons worden deuren geopend die normaal niet geopend worden. Daar zijn wij heel erg dankbaar voor, want daardoor kunnen wij deze verhalen vertellen en aan jullie laten zien. En daarbij hebben wij ook de juiste certificaten en kunnen wij door middel van bepaalde veiligheidsmaatregelen en veiligheidsmiddelen die wij zelf ook hebben, veilig altijd onder toestemming op het spoor komen. En dat brengt mij ook meteen op de eerste vraag die binnen is gekomen in de afgelopen ronde. En dat is, hoe hebben jullie het geregeld met de rechten? Deutsche Bahn verbiedt foto en video. Dat is een hele goeie, hele scherpe. En dat is dus ook om wat ik net zei, wij werken met die bedrijven samen, of voor die bedrijven, om deze afleveringen te kunnen maken. Dus zij zorgen dat er voor ons de deur wordt geopend om die afleveringen te mogen maken. En dat houdt dus ook in dat er van dat bedrijf vaak ook iemand bij is om alleen maar op onze veiligheid te letten. Om ervoor te zorgen dat er niks met ons gebeurt. Dat wij geen dingen doen die echt niet kunnen, niet veilig zijn. Maar dat wij wel een stapje verder mogen doen. Dat wij dingen kunnen bekijken en filmen wat normaal niet zou kunnen. En om dit dan in één keer, dit verhaal naar buiten te brengen en aan jullie te kunnen laten zien. En daarom mogen wij dus ook wel eens in cabines of achter de schermen of in een bepaalde werkplaats of kantoor of met een bepaalde trein mee om die te filmen. Dus qua recht hebben wij daar nooit echt problemen mee. Of helemaal nooit eigenlijk. En dat is dus ook zo dat wij niet zomaar overal afleveringen over kunnen maken. Want als wij het willen doen, willen we het goed doen. En dan moeten we dus een samenwerking hebben met een spooronderneming. Maar toch voor de spoorliefhebbers kan ik wel zeggen dat ik ga nog niet zeggen welke, maar er staat een aflevering in de planning met stoomtreinen. Hij is alleen uitgesteld vanwege de situatie waar we nu met z'n allen in zitten. Maar die gaat er zeker komen. De volgende vraag. Gaan er vervolgen komen op oude afleveringen? Wanneer er een interessant verhaal is wat zich blijft ontwikkelen, willen we dat zeker doen. Om een voorbeeld te geven, en dat is wat ik straks ook al zei, wij gaan binnenkort terugkomen op de Benelux hondenkop. Als er meer van dat soort projecten zijn, willen we daarop terugkomen en daar later iets van vertellen. Maar dat is wel alleen maar als het verhaal interessant genoeg is en het niet al helemaal uitgekoud is in de media bijvoorbeeld. Want dan kun je het ook daar lezen en hoeven wij daar geen aflevering meer in te maken natuurlijk. Dus dat willen we wel zoveel mogelijk doen, maar mits het kan, interessant is enzovoorts. Dan is de volgende vraag, welke aflevering vinden jullie het leukst of het leukst om te maken? Ik persoonlijk vond de aflevering van de Alpe Express het leukst om te maken natuurlijk, omdat dat een grote project was. We hebben ook de commercial van de Alpe Express mogen maken. We konden daar mee naar Oostenrijk en zo. Nou, dat was een hele leuke ervaring. Dus dat vond ik een van het leukste om te maken. Maar een van de mooiste afleveringen bijvoorbeeld ook vind ik die van de meetrein, omdat we daarin echt een informatief verhaal konden vertellen. Waarvan ik ook nog niet wist hoe dat in elkaar steekt en hoe dat werkte. Dus dat vind ik dan weer een hele mooie aflevering geworden. En allebei de afleveringen van de Benelux-treinen vind ik bijvoorbeeld heel mooi vanwege de plaatjes. We hadden prachtig weer. Die in Leuven die hebben 's ochtends vroeg gedraaid op een mooie zomerochtend.
En de andere Benelux-trein hebben we een keer op de Veluwe gedraaid. Dat het rijtuig daar weggereden werd. En daarna zijn we een keer naar Haarlem gegaan om hem daar op een mooie zomeravond te filmen. Ja, dat soort plaatjes vind ik als cameraman, filmmaker natuurlijk het mooiste wat er is. Dus vandaar dat ik dat ook hele mooie afleveringen vind. Nou ja, dat waren weer de vragen die we nu behandelen. Als je nog meer vragen hebt, zet ze hier rechts in de chat. En dan kijken wij weer of we ze kunnen behandelen. De volgende wat we gaan laten zien is een stukje uit seizoen 2. Die begon met de chartertreinen die we bij Rail Experts hebben gedraaid met de 1200. En een stel Müller rijtuigen erachteraan. Nou, die naam Müller komt door het oude reisbureau Müller, die ooit die wagons heeft gehad. Daar doen ze volgens mij, als ik het goed heb, niks meer mee. Maar in de spoorwereld worden die wagons nog steeds Müllerbakker genoemd. Dus vandaar die naam. Daar hebben wij dus 2 jaar geleden mogen draaien. Dat hij met een hele groep Duitse enthousiastelingen naar Amsterdam kwam. En ook daar hebben we nu het ruwe beeldmateriaal van, wat we gaan laten zien. Er zit ook materiaal tussen wat nog niet eerder vertoond is, wat ook niet in de aflevering is gekomen. Naar mijn mening heel mooi materiaal en dat willen jullie zeker niet onthouden. De trein is leeg, de deuren zijn gesloten, ga ik vertrekken. Lok en 10 rijtuigen. Dat was bij ons voor 2,7 toegedeeld ook. Ja, dat zie ik. Maar 6 vind ik ook best leuk. Ja, dat is begrepen de machinist van trein 71320. Mag het escort op spoor 9 passeren en oprijden naar spoor 26 over.
is goed, dankjewel. Dan gaan we weer. Kijk aan. Wisselplicht al goed, veel mazzel. We gaan tussen die twee treinen in. Tussen welke twee? Die dubbeldekker en die koploper. Oh ja, oké. Ja, doe maar. Moet jij even pakken hoor. Nee, neem jij maar op. Ga maar lekker met hem in discussie.
zijn met voor rangeerbeweging weer binnen op de 2-6 over. Dankjewel. Hi, hi. Met dat soort materiaal kunnen wij daarna de montageruimte in om er een daadwerkelijke aflevering van te maken. We schrijven de voice-over teksten, die worden ingesproken door Ad Mulders. En dat wordt samengevoegd tot een aflevering zoals jullie ze, als het goed is, allemaal al lang gezien hebben. En nog 100.000 keer kunnen kijken, want ze staan op YouTube. De vragen die binnen zijn gekomen. De eerste vraag is geen vraag, maar een tip voor ons. Maak een doneersite. Leuk idee. Kijken of we daar iets mee kunnen doen. Maar je kan ook doneren en daar daadwerkelijk iets voor terugkrijgen. Namelijk door onze webshop. Op spoorwegentv.nl hebben we hele leuke dingen zoals petjes, kalenders. Volgens mij staan er nog een paar dvd's op voor in je collectie. Ga daar naar kijken, dan hoeven we geen doneersite te maken, maar dan hebben we gewoon een mooie... dan krijg je er ook iets voor terug. De volgende vraag was, maak een aflevering over, of kunnen jullie een aflevering maken over seinpalen? Nou, dat vinden we een leuk idee. Daar hadden we het net meteen over om te kijken wat we daarmee mee kunnen doen. Lijkt ons een hele interessante aflevering, dus we gaan zeker kijken of we daar iets mee kunnen. We hebben toevallig wel iets over spoorbomen en spoorwegovergangen, waar we binnenkort iets mee doen. Waar binnenkort ook een aflevering van komt. Dan was er ook nog een tip, doe iets met de Koninklijke Trein. Nou, daar hebben wij contact over gehad. Daar wilden wij ook graag iets mee doen. Maar wat blijkt is dat er al door het Spoorwegmuseum een hele mooie documentaire over is gemaakt. Die ook op YouTube te vinden is. Wij hebben die zitten kijken en we hadden zoiets van ja, daar kunnen we eigenlijk niet overheen. Dus wij hebben die aflevering weer laten vallen. Om dus, wat ik ook eerder vanavond al zei, als de afleveringen al uitgekoud zijn of overal al iets over te vinden is, dan is het voor ons minder interessant om daar iets over te maken. De volgende vraag was een hele specifieke vraag, een technische vraag. Welke camera's gebruiken jullie? Nou, daar kan ik heel kort in zijn. Wij gebruiken de serie van Blackmagic. Wij gebruiken bij deze serie 2 camera's. Dat is de Blackmagic Ursa Mini Pro. En wij gebruiken ook de Pocket Cinema van Blackmagic. Dus voor de mensen die daar iets mee kunnen, geïnteresseerd in zijn, dat is het dus. Wij gebruiken Blackmagic. Dan gaan wij weer door naar het volgende. Nog steeds kunnen er trouwens vragen ingesteld worden, ingestuurd worden. Zet ze hier in de chat en wij maken er iets leuks van.
Dan gaan we door naar de volgende. Want ja, we willen het eigenlijk niet over corona hebben. Maar het ding is wel dat daardoor heel veel attracties ook stopgezet zijn nu. Die je niet kan bezoeken. Eén daarvan is Madurodam, waarbij wij ook weer een uniek kijkje achter de schermen kregen. En ook daarvan hebben wij het ruwe beeldmateriaal verzameld. En dat gaan we hier jullie nu laten zien. Kom nog wel door.
Zijn er ook vrouwen bij Voidcal? Dat is een van de vragen die net gesteld werd. Ja, die zijn er een aantal in ons team. Eén daarvan zit jullie vragen ook te lezen, dus hou het netjes. We gaan weer verder met de andere vragen die gesteld zijn. Bijvoorbeeld, gaan jullie ook iets doen met treinspotters of treinfanaten? We willen af en toe best een vraag stellen aan een treinspotter of een treinfanaat om diegene om een mening te vragen. Maar in de aflevering aantrekkingskracht van treinen hebben we de treinspotters ook aan het woord. Dus ja, daar zou ik dan zeker nog even naar kijken. En voor de rest is daar al genoeg over te vinden op YouTube. Dus wij gaan daar geen hele losse aflevering op dit moment aan besteden. Maar mocht daar ooit een idee over ontstaan, zeg nooit nooit. Volgende vraag was meer modelbouw. Die vraag krijgen wij heel vaak binnen van dezelfde persoon. We lezen hem wel hoor. En daarbij krijgen we ook heel veel van andere personen binnen. Modelbouw, ja. We hebben de aflevering over Madurodam, wat we net al zeiden. We hebben die van Miniworld. Mocht er meer vragen zijn naar modelbouw, dan willen we daar echt wel wat aan doen. Maar modelbouw is heel breed. Dus weer een vraag aan jullie. Wat zouden jullie willen zien? De bouw van een modelbaan, Nederlandse modelbanen, juist treinen, hoe treinen gebouwd worden daarin, hoe je bepaalde technieken doet. Laat het ons weten. Misschien gaan we er iets moois van maken. Want nogmaals, daar moeten we ook weer samenwerkingen in vinden en zo. Dus als het verhaal interessant genoeg is, gaan wij er iets moois van maken. Komt er een aflevering over ATB? Automatische treinbeïnvloeding betekent dat. Dat is het beveiligingssysteem van het spoor van treinen. Daar gaan we ook in duiken om te kijken of daar iets interessants van kunnen maken. Lijkt ons wel interessant. Dus die komt op het lijstje. En er worden ook reacties gestuurd als heel mooi om te zien dit, fascinerend, mooie beelden man. Ja, dat zijn leuke reacties. Als jullie genieten van de afleveringen, ook dat is leuk om te horen, want dat geeft ons weer extra energie. Dan gaan we door naar de volgende. En dat is ook weer een ding geweest wat wij heel mooi vonden om te filmen. Namelijk het transport van het Benelux-rijtuig. En ook daarvan hebben wij het archiefmateriaal, of het ruwe materiaal weer gecompileerd zonder voice-over, zonder muziek.
En daarmee eindigden we de beelden met het rijtuig in Haarlem, in de sporendriehoek in Haarlem. Helaas hebben de verschillende verenigingen en stichtingen daaruit moeten vertrekken laatst. De reden daarvan is niet helemaal duidelijk. Er zijn verschillende spookverhalen er rond. Ik zou zeggen, mocht je daar vragen over hebben, de verschillende stichtingen hebben daar zelf al over naar buiten gecommuniceerd via de Facebookpagina's. That's it. En daar verder geen spookverhalen over rond gaan verspreiden. Het volgende wat we gaan laten zien is een aflevering uit het 3e seizoen van Spoorwegen TV. Met daarin de Mat 64 die wij eigenlijk laatst ook zouden, zouden laten rijden als Spoorwegen TV Express. Tijdens het evenement, wat dus helaas niet doorgaat. Er werd net in de chat al geopperd om misschien een treinrit te organiseren. Ja, dat kan eigenlijk alleen maar, en dat geldt niet alleen voor ons, dat geldt voor iedere stichting en vereniging. Museumtreinen kun je alleen maar rond laten rijden als er daadwerkelijk kaartjes voor gekocht worden. Dus als hele volkstammen en bergen gaan bedenken van wij gaan die trein alleen fotograferen, ja, dan is het niet te doen. Dus we hopen wel ooit nog een rit te organiseren. Als dat zo is, koop een kaartje, ga gezellig mee en dan maken we er met z'n allen een leuke dag van. Wat we nu gaan bekijken is de best bekeken aflevering uit het 3e seizoen, namelijk die van de Mat 64. 17 maart 2019 gebeurde er iets opmerkelijks. De Mat 64 kwam weer eventjes terug in dienst. In alle vroegte kwamen de vrijwilligers van de stichting Mat 64 bij treinstel 904 op het emplacement van Amersfoort. Het treinstel werd uitvoerig gecontroleerd en in orde gemaakt. Er kwam catering aan boord en wanneer de trein in orde was, vertrok het treinstel leeg naar Utrecht Centraal. In Utrecht arriveerde namelijk de Alpenexpress. In verband met werkzaamheden aan het spoor konden de reizigers niet met de Alpenexpress naar Rotterdam en Den Haag. De oude Mat 64 werd voorgereden als het vervangende vervoer voor de wintersporters. Wij rijden nu voor het eerst. En we rijden voor Rail Express reden wij van Utrecht via Leiden naar Den Haag als een vervangende Alpenexpress. En we mochten van de vervoerder meteen ook nog wat deelnemers meenemen. Gewoon de hobbyistenrit, zou ik maar zeggen. En vanaf Den Haag hebben we alleen maar hobbyisten mee. En daar rijden we via Breda naar Geldermalsen en vanaf Geldermalsen naar Amersfoort. De reizigers van de Alpenexpress mochten met hun bagage in het voorste rijtuig. In dat rijtuig bevond zich ook de oude postafdeling, die goed gebruikt kon worden als bagageafdeling. Ja, gezien. Hoi. In het achterste rijtuig mochten de liefhebbers meereizen. Vanuit Utrecht vertrokken we perfect op tijd onder het toeziend oog van vele treinspotters. Tijdens de rit naar Den Haag-Holland Spoor was de sfeer goed. Waren er diverse fotostops en werd er gebruik gemaakt van de catering aan boord. Ja, hebben we. Oh, dat heb ik ook. Ja, dat hebben we ook. Oké. Dat was het ook wel. Dat is een krier. Met persoon. Stichting Mat 64 is een aantal jaar geleden ontstaan met het idee om Mat 64 te bewaren. We hadden eerst een andere, dat was die groene, die is helaas beschadigd geraakt. En we hebben met NS kunnen afspreken dat we dus een andere hebben kunnen bemachtigen en dat is deze geworden die hier staat. Dit is de 904 en die hebben wij uitgekozen mede op technische staat. Ook vanwege de schuifdeuren die erin zitten. Dat was ook wel een tijdsbeeld wat bij Mat 64, vroeger in ieder geval, hadden ze bijna allemaal. En in latere jaren hebben ze bij een aantal ze dichtgebouwd en er een coupé achter gemaakt. Nou, we hebben via een medewerker van ons enige jaren terug hebben wij contact gekregen met Rail Express. Toen het stel eenmaal weer helemaal
onderhoud had gehad en weer geschikt was om te rijden, toen waren ze best wel enthousiast. En vandaar dus dat ze nu ook hebben ingezet als vervangende Alpenexpress. We hebben nu 106 deelnemers mee, dus het is best wel goed succesvol. En naast de liefhebbers aan boord waren er ook langs het spoor vele liefhebbers te vinden die een mooi plaatje van deze trein wilden maken. Nou, in de toekomst wil de stichting in ieder geval het treinstel opnieuw geschilderd hebben. En we willen hem ook gaan verhuren. En dat kan ook deels via RailExperts. Je kunt deels ook gewoon via de site van de stichting dat aanmelden. Voor de rest qua instandhouding van het treinstel, dat we er nog zo lang mogelijk van kunnen genieten. In Amersfoort laten we de mat 64 weer achter. Dit soort dagen zijn goed voor de stichting en daarmee voor het behoud van cultureel erfgoed. Voor liefhebbers zijn dit ook fantastische dagen waarop je zelfs nog even op de foto kunt als machinist. Nou, dat was weer een hele mooie aflevering. En eigenlijk hadden we die trein voor jullie willen laten rijden. Wie weet gaan we nog iets anders organiseren. Wie weet niet. Het ligt een beetje aan hoe de situatie nu ook verder gaat lopen natuurlijk. Dan weer een leuke vraag die binnenkwam. Komt er ook een aflevering over trams? Trams horen bij het spoor. Ze rijden over het spoor. Het lijkt heel erg op een trein, op dezelfde techniek en dergelijke. Dus ik kan inderdaad wel melden dat wij inderdaad bezig zijn met een aflevering over trams. Wat we daar verder mee gaan doen, dat laat ik nog heel even een verrassing. Maar er gaat dit jaar een hele mooie aflevering komen. Verder. Zometeen gaan we kijken naar een lokwissel. Maar dan beeldmateriaal wat we nog niet eerder hebben getoond. Want dat is namelijk uit een aflevering die nog gaat komen. Maar daarvoor wil ik nog heel even kort melden van je kan nog steeds vragen hier stellen. We zitten nog steeds te kijken, te luisteren of er nog vragen binnenkomen die we nog voor jullie kunnen behandelen. En dan gaan we dat zo meteen doen als we hebben gekeken naar de lokwissel van de Intercity Berlijn.
Ik weet nog niet wanneer die af is, maar daar gaan we dit soort beelden dus in terugzien. En we denken dat dat een hele mooie aflevering is. Zometeen gaan we verder naar het volgende. Eerst wil ik nog even zeggen van, heb je dat nog niet gedaan? Abonneer je dan nog even op ons kanaal. Dat is die rode knop onder de video. Als je dat nog niet gedaan hebt, doe dat. Want dan krijg je altijd meteen updates als wij weer nieuwe video's erop zetten. En dat zijn niet alleen maar afleveringen. Af en toe doen we leuke acties met spoorzoeken, waarbij je hele leuke prijzen kunt winnen. En soms hebben we gewoon een bijzondere trein gespot, maar kunnen we dat niet kwijt in een aflevering. Nou, dan kunnen we die toch mooi in een video plaatsen en aan jullie laten zien. Dan gaan we nu kijken naar de aflevering, de allernieuwste aflevering, die gisteren al is gepubliceerd. Namelijk Rangeren. En dan zijn we daarna weer bij jullie terug. Spoorwegen wordt mede mogelijk gemaakt door Rail Experts. En we gaan. Vandaag gaan we het in Spoorwegen hebben over het rangeren van treinen. Tussen diensten door worden treinen vaak geparkeerd op een rangeerterrein. Tijdens het verplaatsen tussen perronspoor en rangeerterrein of over verschillende sporen wordt dit rangeren genoemd. Tijdens het rangeren voert de machinist één witte lamp aan beide zijden van de trein. Ook worden tijdens het rangeren vaak treinstellen aan- of afgekoppeld, zodat de trein bij aanvang van de dienst de juiste lengte heeft. Een machinist kan dit bij treinstellen zelfstandig doen. Maar hoe gaat dit bij treinen die bestaan uit een locomotief en een heleboel wagons? Ook daar hebben treinen per dienst een andere lengte. Bij treinen met verschillende soorten rijtuigen en gereserveerde zitplaatsen of coupés kan zelfs de rijtuigvolgorde per dienst verschillen. Dit gebeurt veel bij vakantietreinen, zoals de Alpenexpress. Wij mochten bij Rail Experts een kijkje nemen bij het rangeren van een trein. Bij terugkomst van de Alpenexpress uit Oostenrijk wordt de trein altijd in de juiste volgorde gerangeerd voor de volgende rit. Op rangeerterrein Watergraafsmeer moet de trein altijd opgehaald worden door de rangeerder. Dit omdat de trein daar binnenkomt op een niet centraal bediend gebied, ofwel NCBG. Hier wordt een stuk afgebakend spoorgebied gereserveerd voor een bepaalde tijd, waardoor men zelf vrij een aantal sporen kan gebruiken. Hierdoor moeten de wissels wel met de hand omgelegd worden, waardoor de rangeerder voor de trein uit moet lopen om door het omleggen van de wissels een route voor de trein te maken. Zoals je onder in beeld ziet, ligt de wissel hier nog niet goed. Door een druk op de knop komt de wissel goed te liggen. Vervolgens geeft de rangeerder met armgebaren het teken dat de trein veilig kan doorrijden. Met 16 rijtuigen, waaronder lichtrijtuigen, slaaprijtuigen en een barrijtuig, is de Alpenexpress momenteel de langste reizigerstrein die Nederland rijk is. Het duurt dan ook even voordat de machtige sleeprijtuigen helemaal aan het perron staat. Wanneer de trein eenmaal aangekomen is, loopt de rangeerder naar voren om de stuurstroomsleutel uit de locomotief te ontvangen. Hiervoor laat de machinist de stroomafnemer zakken om de spanning van de trein te halen. Voor de veiligheid is vervolgens alleen met die sleutel de hoogspanningskabel tussen de lok en de wagons te verwijderen. Als dit niet zo was, zou het mogelijk zijn dat de rangeerder de hoogspanningskabel uit de lok trekt wanneer er nog stroom op staat en zou zichzelf kunnen elektrocuteren. Vervolgens kunnen de juiste wagons afgekoppeld worden. Het is belangrijk om altijd eerst elektrisch binnen af te koppelen, vervolgens elektrisch buiten, dan lucht en uiteindelijk pas mechanisch. Mocht je het andersom doen en de trein mocht onverhoopt gaan rollen,
zouden alle leidingen kapotgetrokken kunnen worden met alle schade en risico's van dien. Wanneer de juiste wagons afgekoppeld zijn, kan de trein gaan rijden om de wagons op de andere sporen te plaatsen, om ze later in de juiste volgorde te zetten. De rangeerder blijft daarbij aan de kant waar geen locomotief zit. Wanneer de trein in de andere richting moet rijden, ziet de machinist niets en moet de rangeerder hem dus vertellen hoe ver de trein is. Wisseltje linksaf en verder. Of achterrijtuigen. Daarna is het een kwestie van puzzelen en op en neer rijden tot de trein in de juiste volgorde staat. Bij het aankoppelen botst de trein zachtjes tegen de buffers. Veel mensen denken dat dit magneten zijn, waardoor de treinen aan elkaar zitten, maar dat is alleen bij speelgoedtreintjes. De buffers zorgen ervoor dat de rijtuigen en loks niet beschadigen bij het koppelen en verdelen de krachten. Tijdens het rijden drukken ze nog steeds tegen elkaar door de langskrachtrichting. Dit voorkomt ook hevig schommelen. Omdat de buffers ingevet zijn, grijpen ze niet in elkaar, maar glijden ze langs elkaar. Als ze in elkaar grijpen, zou de trein kunnen ontsporen. Aan het eind van de dag gaat de stroom en lucht er weer op en is deze trein klaar voor vertrek naar Oostenrijk. Meer daarover zie je in onze aflevering Met de trein naar de sneeuw. Vond je deze aflevering leuk? Abonneer je dan op ons kanaal en blijf altijd op de hoogte van alle nieuwe video's van Spoorwegen TV. En inderdaad, abonneer je op dit kanaal, zodat je altijd op de hoogte blijft van nieuwe afleveringen. En mochten wij nog een keer iets organiseren aan een treinrit, dan zul je als eerste via dit YouTube-kanaal of onze Facebookpagina op de hoogte gebracht worden. Dus ook onze Facebookpagina, Spoorwegen TV, even volgen, even liken. En dan ben je altijd op de hoogte van en de nieuwste treinweetjes en het meest unieke materiaal. En mochten we iets gaan organiseren, zal het daar ook als eerste gecommuniceerd worden. Er zijn weer wat vragen binnengekomen, namelijk of we iets kunnen doen met het reinigen van materiaal of bijvoorbeeld het onderhoud van treinmaterieel. Lijkt ons ook erg interessant. Mocht er iemand zijn van de NS die kijkt of van een onderhoudsbedrijf, zoals NetTrain of iets dergelijks, wat kijkt, info@vortical.nl, dat is het algemene mailadres van Vortical, van ons dus. En daar lezen wij de aanvragen eventueel die binnenkomen. En dan komen we graag met jullie in contact. Daar gaan we dus, als het even kan, gaan we het daarover hebben. Volgende vraag die kwam is sloop van oud NS-materieel. Daar zouden wij ook graag een aflevering over willen maken. We hebben ook contact gezocht met de sloopbedrijven die de opdracht van de NS gegund gekregen hebben. Helaas wilden die daar niet aan meewerken, omdat al deels contractueel is vastgelegd met de NS. En anderzijds willen zij daar zelf ook geen pottenkijkers bij hebben. Dus zelfs voor ons bleven daar de deuren gesloten. Maar wie weet komen we weer met iets anders. Ook kwamen er nog vragen voor andere afleveringen. Namelijk of we iets konden doen met vliegtuigen of met 112. Vliegtuigen rijden meestal niet over het spoor. En brandweerauto's ook niet. Qua vliegtuigen, daar gaan we dus helaas niks mee doen. Voorlopig. Qua 112. Daar wel, wij gaan binnenkort mee met de brandweer in dienst. En dat is niet voor Spoorwegen TV, maar voor ons ander programma Wagenpark TV.
Volg dat YouTube kanaal dus ook. En ook de Facebookpagina Wagenpark TV. Daar staat alle informatie op over die serie die binnenkort gaat verschijnen. Daar zijn we dus ook volop mee bezig. Verder wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar onze livestream. We zijn nog niet weg, we gaan zo meteen naar een marathon kijken. Maar ik wil toch eerst zeggen, heel erg bedankt voor het kijken. Niet alleen naar deze livestream, maar sowieso naar onze afleveringen. Bedankt voor alle feedback, voor alle leuke reacties. Altijd, niet alleen vanavond, maar die we vanaf toen we begonnen zijn, eind 2016, die we allemaal ontvangen hebben. Daar zijn we heel erg blij mee. En dan wens ik jullie een fijne avond wanneer we nu gaan kijken naar de Spoorwegen TV Marathon. Dat wil zeggen alle afleveringen voor de rest van de dag.